Speciaal adviseur Wientjes voelt niets voor tolvrije tunnel. Het is vrijdag 17 april. Dit is Zeeland Nu. Statenleden mogen wensenlijstje compensatie doorgeven. Plotselinge stijging in Zeeuwse ziekenhuisopnames. En ook veeartsen proberen zich aan te passen. Goedenavond. Politieke partijen in Zeeland mochten vandaag bij adviseur Bernard Wientjes vertellen hoe volgens hen Zeeland gecompenseerd moet worden voor de misgelopen marinierskazerne. De vraag is hoe groot die compensatie uiteindelijk gaat zijn. Tijdens de digitale vergadering bleken een paar duidelijke wensen. Zeeland wil sterker onderwijs en eigen opleidingen, beter openbaar vervoer zoals een snellere trein naar de Randstad en een waterstoffabriek waarmee we de industrie in Zeeland kunnen vergroenen. Iedereen wil werkgelegenheid, zorgen dat gecompenseerd wordt. Werkgelegenheid, goede stevige industrie, zodat die lange tijd verder kan. En een belangrijke andere lijn is infrastructuur, snelle verbindingen met de Randstad en snelle verbindingen met Vlaanderen. Wientjes zelf denkt ook aan een andere overheidsdienst in plaats van de marinierskazerne. Dus inclusief mensen die met hun gezinnen hier naartoe verhuizen. De marinierskazerne zou zorgen voor 2000 arbeidsplaatsen, zou zorgen voor economische ontwikkelingen binnen Zeeland. Dus de eerste gedachte is, als dan de marinierskazerne niet komt, dan moet er iets anders komen. En dat is ook een van de wegen uiteindelijk naar een succes. Ziet u daar mogelijkheden voor zo'n andere rijksdienst? Ik weet het niet. We hebben gesprekken met alle ministeries erover. Maar het zijn allemaal nog vogels die vliegen. Ik heb ze nog niet in de hand. Wientjes stelt dat als Zeeland kiest voor een tolvrije Westerschelde-tunnel het compensatiebedrag meteen op is. Op de tunnel zit nog een schuld van 400 miljoen. Is dat dus het maximale compensatiebedrag, waar Zeeland zelf denkt aan 2 miljard? De beroemde 1 of 2 miljard die ik overal gehoord heb, is gebaseerd op zoveel jaar het niet hebben van inkomen. Als het inkomen wel komt, dan is natuurlijk de situatie totaal anders. Dus dat is de reden dat ik ook gezegd heb dat ik geen bedrag wil noemen. Tweede punt is dat ik persoonlijk vind, maar nogmaals hoor, we zijn nog niet met ons rapport klaar, dat wanneer je alles gaat concentreren, of het grootste deel gaat concentreren, op de tolvrije tunnel, ga je niet andere hele belangrijke dingen voor Zeeland verwaarlozen. Wientjes wil zijn compensatiepakket voor de marinierskazerne eind mei presenteren, zodat Den Haag er nog voor de zomervakantie over kan beslissen. Als het dossier blijft liggen, zal het verloren gaan in de komende Tweede Kamerverkiezingen, vreest Wientjes. Zeven jaar na het faillissement is het terrein van Termfos helemaal fosforvrij. Van Citusbeheer, die het terrein saneert, heeft vandaag de laatste resten van de zeer brandbare stof weggehaald. De schoonmaak van het terrein was een complexe en daarmee dure klus van in totaal zo'n 88 miljoen euro. De komende tijd richt Van Citusbeheer zich op de wat meer reguliere sloopwerkzaamheden op het terrein. De bedoeling is dat eind dit jaar het project is afgerond. Dankzij toeristen zijn er betere voorzieningen in Zeeland, maar ook meer overlast. Dat concludeert het kenniscentrum Kusttoerisme na onderzoek onder de Zeeuwen. Vooral inwoners van kustgemeentes klagen over de toenemende drukte en zien vooral verkeersproblemen ontstaan. Bijna een kwart van de ondervraagde Zeeuwen verwacht dat er meer wrijving zal ontstaan als het aantal toeristen blijft toenemen. Maar veel Zeeuwen zijn het er ook mee eens dat toerisme een groot economisch belang heeft en dat de voorzieningen in de provincie ook beter zijn dankzij de toeristen. Kwetsbare kinderen raken steeds verder uit beeld nu ze niet naar school gaan en minder direct in contact staan met jeugdhulp. Zorgprofessionals maken zich zorgen, zeker als de huidige situatie nog veel langer duurt. Geen huisbezoeken meer, geen face-to-face contacten. Alles gaat via telefonische gesprekken of via videogesprekken. Dat is lastig, zeker omdat het gaat om kwetsbare jongeren en kinderen in lastige gezinssituaties. Ja, als dit nog heel lang gaat duren, laten we zeggen dat dit tot na de zomervakantie zou duren, dan wordt de periode wel erg lang. En dan ben ik wel heel benieuwd hoe het zich verder gaat uitpakken. Maar dat hangt er ook vanaf welke mogelijkheden er zijn om ondersteuning te bieden. Juvent begeleidt 1300 kinderen door heel Zeeland. Bijvoorbeeld van wie de ouders in een moeilijke scheiding verwikkeld zijn, of waar ouders de zorg voor kinderen met gedragsproblemen moeilijk aankunnen. Er zijn zorgen, want er was al spanning in die gezinnen. En nu loopt die op doordat de kinderen en ouders elkaar dag en nacht zien. Zonder begeleiding thuis of afleiding op school of opvang.
Het is wel een zaak om te kijken dat de druk ook in gezinnen waar het nu goed gaat niet verder gaat oplopen. En dat doen we ons stinkende best voor. Door goed in contact te blijven en mee te denken over hoe lossen we situaties op, hoe maken we het ook hanteerbaar voor gezinnen. Zo zijn er alleen al in Zeeuws-Vlaanderen 70 kinderen die nu op school of elders worden opgevangen. Omdat het thuis niet langer gaat. Verder is er dus videobellen. Het beste dat nu mogelijk is, zeggen de hulpverleners. Telefonisch merk je dat je minder meekrijgt van hoe de emotie is en hoe ze iets precies bedoelen. Dus ik vind wel een uitkomst dat we het nu op deze manier kunnen doen. Juvent hoopt dat de regels snel versoepelen, zodat langsgaan bij de mensen thuis weer mogelijk wordt. Het is nu nog niet duidelijk of dat ook gaat gebeuren. Sinds gisteren zijn er 6 Zeeuwen met corona in het ziekenhuis opgenomen. De grootste stijging sinds 5 april. In totaal zijn er in de loop van de tijd 132 Zeeuwen opgenomen in het ziekenhuis. Meer dan de helft is inmiddels ook alweer ontslagen. Het Zeeuwse dodental staat nu op 48, 1 meer dan gisteren. En het aantal besmettingen nam met 20 toe tot 498. En ondanks de sterke stijging van het aantal ziekenhuisopnames wordt er al voorzichtig gedacht over het hervatten van de reguliere ziekenhuiszorg. De Zeeuwse ziekenhuizen kijken nu welke patiënten daarvoor als eerste in aanmerking komen. Voorwaarde voor het weer opstarten van de reguliere zorg is wel dat het aantal ziekenhuisopnames stabiel blijft. En de coronamaatregelen hebben ook gevolgen voor dieren- en veeartsen. Omdat de eigenaar van een dier bij een behandeling vaak even moet helpen, is de afstandsregel niet altijd toe te passen. Maar dat geldt niet bij alle dieren. Kleine waarschuwing vooraf, bent u nu aan het eten? Zet het even aan de kant. Kijk, als er nou geen coronacrisis zou zijn. Nou, zo zien we hier staan, die zou de staart opzij houden. Koeien controleren gaat dus prima qua afstand houden. Maar met kleinere dieren wordt dat lastiger. Oostenbrug vertrouwt erop dat de eigenaar niet ziek is. Op het moment dat je samen een dwerggeit moet onderzoeken, dan laat ik wel de eigenaar de geit vasthouden. Ga ik zoveel mogelijk met de rug naar de eigenaar toe staan, dat in ieder geval onze hoofden een verschillende kant op staan. En op die manier de nabijheid van die andere persoon wel zo kort mogelijk te laten duren. Bescherming zoals mondkapjes gebruikt de binnendienst wel, maar Oostenbrug nog niet. En hoort daar verder niemand over? Nee, in het geheel nog niet. Ik denk dat dat voor een deel ook al komt omdat het ons door de overheid ook nog niet geadviseerd wordt dat iedereen per se een mondkapje moet dragen. Kijk, als dat verplicht gaat worden, dan zullen wij uiteraard dat ook gaan doen. Of dieren corona kunnen overdragen, wordt nu onderzocht en valt nog weinig over te zeggen. Het zou wel alles veranderen. Stel dat het zo zou zijn dat die dieren het weer op mensen over zouden kunnen dragen, dan zou dat de boel wel enorm op zijn kop zetten, ja. Maar vooralsnog is daar geen aanwijzing voor? Nee, vooralsnog is daar geen aanwijzing voor, nee. Ja. En bij mij aangeschoven Jannes Goedbloed. Want Jannes, jij bent tot je oksel in ons live-blog gedoken. Zo zou je het kunnen zeggen, inderdaad. Want niet alleen bij dierenartsen levert dat afstand houden problemen op, ook in de horeca. Het is natuurlijk lastig als je een bestelling bij de tafel komt brengen. En op sociale media gaan er allerlei filmpjes rond van obers die dan van een afstandje die bestelling maar naar de tafel toe gooien. Maar het kan ook anders. Bij de medewerkers van speelbedrijf Het Klokhuis in Sierra-Aanskerken hebben ze een andere oplossing gevonden. Ze gaan daar de hoogte in. Ja, dat klopt. Kijk, daar komt hij. Heel goed. Kijk, 1 alsjeblieft, alstublieft. Dank je. Ja, zo kan het natuurlijk ook. Vandaag zou ook de laatste schooldag voor de meivakantie zijn. Met de Koningsspelen. Zijn daar nog alternatieven voor bedacht? Jazeker, op allerlei plekken in Zeeland hebben scholen dat op afstand gedaan. Zoals bij het Acaciahof in Middelburg. Daar hielden ze een bingo. En bij ieder nummer hoorde dan een sportieve opdracht. En dat zag er zo uit. Zeg, zijn we er een beetje klaar voor? Ja! Ik denk dat het de hoogste tijd is voor het eerste nummertje. Eens even kijken welke dat is. En bij nummertje 19... moet je even kijken, moet je even gaan staan. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. En we blijven even bij het beeld bellen, want veel Zeeuwse koren kunnen nu door die afstandsregels niet meer samen repeteren. En bij het popkoor Akkoord Hulst hebben ze daar nu iets op gevonden. Marino.
Knap dat ze dat synchroon weten te houden. Dit en meer coronanieuws vind je uiteraard in ons livevlog op de website omroepzeeland.nl. Jannes, dankjewel. Het kan geen nieuws voor u zijn als ik zeg dat het vandaag wederom zonnig en strak blauw was. Vanavond iets meer bewolking met de kans op een bui. Morgenochtend houdt die buienkans nog even aan. Maar in de middag is het droog en klaart het op. Maar blijft het wel fris in vergelijking met de afgelopen week. En zondag kunt u weer kijken naar Zeedok met een Zeeuwse documentaire. Dit keer een achterhuis in Axel. Het gaat over de Joodse handelsreiziger Maurits Schaap uit Rotterdam, die tijdens de oorlog 1,5 jaar zat ondergedoken op een bovenverdieping in Axel. Ik miste mijn oude leventje. Ik miste mijn moeder. Ik miste Beb. We waren net verloofd. Maakte me zorgen om haar en de rest van de familie. Natuurlijk hadden we geluk gehad. Maar hoe lang nog? En een achterhuis in Axel is zondag om 12 uur en 4 uur te zien 's middags en 's avonds nog een keer om 20:30 en 10 uur. Fijne avond voor nu en nog een goed weekend.